Dit is een gebied waar ik nou heel graag kom. In de Crezeepolder bij Ridderkerk. Ondanks dat daar de A15 loopt, waar het verkeer overheen raast. En dat hoor je af en toe goed. Maar wanneer het water zakt en de slikken droog vallen, dan kun je hier aan het begin van de zomer grote groepen steltlopers zien. En ik heb ze nu ook in het vizier. Een grote groep grutto's, waarvan de meeste jonge grutto's zijn. Ze zijn dit jaar uit hun eigen kropen. En ze hebben de fase van kuiken overleefd. En nu zie je al die juveniele grutto's hier fourageren. Ze bereiden zich voor op de tocht naar het zuiden. Wat ook zo mooi is, is dat hier... Goh, wat is er nou weer zo mooi? Let je er goed op, dan zie je overal leven. Ook hier in die planten, of juist in die planten. Al dat gele hier, dat is allemaal Jacobs kruiskruid. En het zit nu tjok vol met rupsen. Met die zwart-gele rupsen van een nachtvlinder. De Sint-Jacobsvlinder. Die rupsen doen zich te goed aan die gele bloemen. En die gele bloemen zitten vol met gif. Er zit een beetje gif in. En die rupsen nemen dat gif ook in zich op. En vandaar dat ze geel en zwart zijn. Ze vallen op en met die kleuren waarschuwen ze vogels en andere insecteneters. Eet mij niet, want ik zit vol gif. Ja, wauw. Terwijl de zwaluwtjes over het slik scheren, laag over het slik, fourageren de steltlopers onverstoorbaar verder. En het zijn echt enorme groepen steltlopers. Ik zie grutto's, kemphanen, tureluurs, kievieten. Er vlogen net wat scholexers over ons heen. De enige soort die ik mis, dat is de kluut. Die heb ik nog niet gezien. Waar is de kluut? En wat een vogelwandeling hier helemaal compleet maakt, is natuurlijk een ontmoeting met een bever. Vorige week zag ik hem al, zo groot, zat hij te knabbelen aan een wilgen twijg. En zojuist kwam hij weer voorbij zwemmen. Maar hij zwom het gebied uit. Hij liet zich even zien en dan dook hij weer onder. Om 10, 20 meter verderop weer boven te komen, even kort. En dan weer onder. Nou ja, dat zijn de leuke ontmoetingen hier in de Crezeepolder. Nou ja, je ziet het, hier achter me, daar gebeurt het. Hier lopen al die steltlopers. Grutto's, kemphanen, tureluurs, scholexers, kievieten. Het wemelt hier van de watvogels. Met natuurlijk ook de meeuwen erbij en de zwaluwen in de lucht. Nou ja, dat is nou echt vogelbeleving hier in de Crezeepolder.